Breng de suk en blauw maar binnen. Vraiment, je t'aime. Oh là là. Kom maar, hè. Oh là là. Ik stel voor deze demo een complete security shutdown doen. Ramen, deuren, de intercom. Deze zou wel eens groter kunnen worden dan voedsel. Oké. Jesus Willy, come on, gast! Security, shut down. Oké. Het proces dat de zuurstof onttrekt onder lucht is op verschillende manieren te vergelijken met fotosynthese. Er worden tegelijkertijd gasvormige koolstofdeeltjes geproduceerd die het verlies aan zuurstof in de lucht compenseren, opdat er geen drukverschillen zouden ontstaan. Ik ben niet bang van een beetje druk, hè. Ik ben een wandelend oegedrukgebied. Als ik buiten kom, hè, verandert het weer. C'est un brave garçon celui-là, un brave garçon. Met een beste man, Bos. Ik ben hem oostpersoonlijk aan het klaarstomen. Als de mensen te dicht bij mij komen, hè, krijgen ze stoppen in hun oren. Oké, attention Willy, here we go. De zuurstof wordt nu weggetrokken in de machine. Willy, Sevis. Dan gaat de zuurstof gesplitst Sorry, worden. Willy, Sevis. Eén keer als de zuurstof gesplitst is, dan... Als die machine alle zuurstof wegtrekt, wat gaan we dan in afstemmen? Dat is een heel goede opmerking, Jonathan. Ik moet er al mijn mensen om mijn groepmarkt te komen, Bos. Maar zeg dat wel, want Er gebeurt niks. Willy, stel er niet op, stoor ik. Oh là là. Oh là là, qu'est-ce qui se passe? Je me sens mal. je pense dat het door de machine komt, hè. Wij merken niet dat wij stinken, omdat de vervangende moleculen onze longen voor de zot houdt, hè. Willy, jij gaat toch niet blijven dat mijn longen achterlijk zijn, hè?